Hij uw knecht zult And may zijn, he speak your words. dat hij uw woorden mag spreken. Thank you for your mercies and grace. Dank u voor uw genade. Now abide with us, we pray. Wil met ons zijn nu. In Jesus' name, We bidden dat in Jezus' naam. amen. Amen. Confronting fear is the destiny of a Jedi. Your destiny. The Force will be with you. Always. We are in the third year of the New World Order. We zijn nu al in het derde jaar van de nieuwe wereldorde. I know many are looking for the New World Order. Ik weet dat vele mensen kijken naar de nieuwe wereldorde. But we are in the third year. Maar we zijn al in het derde jaar. For it says here, Want er staat hier, the Trilateral Commission calls 2023 year one of New World Order. de trilaterale commissie noemt het jaar 2023 het eerste jaar van de nieuwe wereldorde. And therefore today, En daarom vandaag we can see laws and policies that are being enacted zien we dat er wetten worden uitgevaardigd that are taking away our individual freedom. die onze individuele vrijheden wegnemen. The Bible clearly tells us De Bijbel vertelt ons duidelijk that a day is coming that the world will speak with one voice. dat een dag komt dat de wereld zal spreken met één stem. If you go to Revelation chapter 17 Als we gaan naar Openbaring 17, and verse 13 says, vers 13. these have one mind and shall give their power and strength unto the beast. Zeggen ze, deze zijn eensgezind en zij zullen hun kracht en macht aan het beest And we overdragen. know the beast represents a kingdom. We weten dat het beest een koninkrijk As voorstelt. Daniel chapter 7 verse 17 tells us. Zoals Daniel 7 vers 17 ons zegt. And what shall they do? En wat zullen zij doen? They shall make war with the Lamb. Vers 14 zegt Openbaring 17. Zij zullen oorlog voeren tegen het lam. Who is the Lamb? Wie is het lam? Jesus Christ. Dat is Jezus. But can they go to third heaven and make war with the Lamb? Maar kunnen zij naar de hemel opstijgen en oorlog voeren tegen het lam? No, the world will make war with God's people. Nee, maar wel met zijn volgelingen. But praise God, it says, and the Lamb shall overcome them. Maar prijs de Heer, het staat, maar het lam zal hen overwinnen. Why? For he is Lord of lords and King of kings. Want hij is Heere der heren en koning der koningen. And I praise God that God will one day come and put an end to all these forces that are fighting against God's people. Ik ben blij dat God uiteindelijk aan al deze krachten die tegen Gods volk strijden een eind maakt. Now here in verse 12 it says, In vers 12 staat er, now this has not been fulfilled. dit is een vers wat nog niet vervuld is. It says, when thou sawest our 10 kings. Vers 12. Okay, right? 12, okay. And the 10 horns which thou sawest are 10 kings, De 10 horens die u gezien hebt zijn 10 koningen, which have received no kingdom as yet, die het koningschap nog niet hebben ontvangen, but receive power as kings 1 hour with the beast. maar die samen met het beest 1 uur koninklijke macht zullen ontvangen. Now those of you who have been following the news, Diegenen van u die het nieuws hebben gevolgd, once
new world order is completed, Wanneer de nieuwe wereldorde compleet is, then the world will be divided into 10 regions. zal de wereld verdeeld worden in 10 stukken, regio's. And then the world is going to speak with one voice. En ze zullen spreken met één stem. Now we as God's people, Als Gods volk we have to be where Jesus is. moeten wij zijn waar Jezus is. We cannot be in the courtyard. We kunnen niet in de voorhof We zijn. cannot be in the holy place. We kunnen niet in het heilige We zijn. have to be in the most holy place. We moeten in het allerheiligste zijn. Not physically, but spiritually. Niet lichamelijk natuurlijk, maar So where geestelijk. is Jesus today? Dus waar is Jezus vandaag? Well, Jesus is in the most holy place. Hij is in het heilige der heiligen. And he is interceding for you and for me. En hij doet verzoening voor u en voor mij. And a day is coming Een dag komt that Jesus will throw down the censer dat Jezus het wierookvat zal neerwerpen and he will say, en zal zeggen: he that is unjust, let him be unjust still. hij die onrechtvaardig is, laat hem nog steeds onrechtvaardig He zijn. which is filthy, let him be filthy Hij die still. vuil is, laat hem nog steeds vuil zijn. He that is righteous, let him be righteous still. Maar hij die rechtvaardig is, laat hem nog steeds rechtvaardig zijn. He that is holy, let him be holy still. En hij die heilig is, laat hem nog steeds heilig zijn. And in verse 12 it says, En in vers 12 staat: behold, I come zie, quickly, ik kom spoedig and my reward is with me, en mijn loon is bij mij, to give every man according as his will shall be. om een ieder te geven naar dat zijn werken zullen zijn. As you go to verse 14, Als je naar vers 14 the Lord is gaat, saying, zegt de Heer: blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life. zalig zijn zij die zijn geboden doen, zodat ze recht mogen hebben op de boom des levens. And so a time is coming Dus een tijd komt that we will be tested of our faith. dat we getest zullen worden voor ons Crisis is geloof. coming. De crisis komt eraan. We'll be much under pressure. We zullen veel onder druk staan. We should make diamonds, but we should not crumble. En in die tijd moeten we diamanten worden, maar niet helemaal verbrokkelen. And so today, who's the forerunner of the Roman Catholic Church? Wie is nu de voorrunner van de katholieke kerk? Well, it's the World Economic Forum. Dat is het WEF, de Wereld Economisch Forum. If you have been following what they have been doing, Als u gevolgd heeft wat ze doen, they are implementing policies that are based on the Catholic social teachings. ze nemen beleidsplannen aan die gebaseerd zijn op de katholieke leerstellingen, socialistische leerstellingen. Based on the teachings of Saint Thomas Aquina. Gebaseerd op de leerstellingen van Thomas Aquinas. And therefore, our freedoms are being taken away step by step. En zo worden onze vrijheden stap voor stap van ons weggenomen. Now, in my last presentation, I talked about digitalization of the world. In mijn vorige presentatie heb ik gesproken over de digitale veranderingen. And if you look at theme number 6 of the World Economic Forum, En als je kijkt naar het zesde thema van het Wereld Economisch Forum, it's entitled Our Future is Digital. zeggen ze: onze toekomst is digitaal. Everything is going to be digital. Alles zal digitaal zijn. Your money is going to be digital. Uw geld, You will have your money only on the screen. u zult alleen geld hebben op het scherm. Though paper is not real money, Hoewel papier niet echt geld but is, at least it gives us the freedom. maar het geeft ons de vrijheid. But paper is going to disappear. Maar het papier zal verdwijnen. And in my last presentation, I talked about the digitalization of ourselves. Ik heb ook gesproken over de digitalisering van onszelf. So everything is going to be digitalized. Alles wordt digitaal. And we will be using digital devices. Ja, en ook digitale middelen zullen we gebruiken. Well, today people have become workaholic. Mensen zijn workaholics geworden, hè, dus ze werken We are continu. leading a sedentary lifestyle.
We leiden een zittend leven. And therefore there are many problems and diseases that have come up. En daarom zijn er ook veel ziekten gekomen. And therefore people are working. Why? Because they want money. Mensen werken voor geld. But you know, a day is coming Maar een dag komt that your money will have an expiry date. dat uw geld een houdbaarheidsdatum heeft. It's already functioning in China. In China functioneert dat al zo. You may earn a good salary, U mag een heel goed salaris verdienen. maybe 10,000 euros. Misschien verdient u wel $10.000. But you have to spend and use that money within a month. Maar u moet dat geld gebruiken binnen een maand. And with the carbon credit score, how will you buy what you like? En omdat je ook nog een koolstofdioxide creditsysteem hebt, dan kun je ook nog niet alles kopen wat je maar wilt. Want je moet daar binnen blijven. So a day is coming that you can only put your trust on Jesus Christ. Een dag komt dat u alleen uw vertrouwen nog op Jezus kan stellen. and Jezus therefore- kan stellen. When we lose our money, Wanneer wij ons geld verliezen, it's a blessing in disguise. is het op een manier een zegen die we misschien niet als zegen ervaren. Because now you cannot trust your money. Want u kunt uw geld niet vertrouwen. You cannot put your trust in your home that you bought. U kunt uw vertrouwen ook niet stellen in uw huis. Because in the Catholic social teachings, Want in de katholieke sociale leerstellingen ownership is not an absolute right. is het hebben van bezittingen is geen absoluut recht. And I wish many Roman Catholics know about this. Ik zou willen dat veel Rooms-katholieken hiervan zouden weten. It is a secondary right. Het is een secundair recht. And therefore, we are reaching that day, 2030, En we komen steeds dichter bij die datum die ze in gedachten hebben, 2030. when you will own nothing Wanneer je niks zult bezitten and be happy. en gelukkig zult zijn. Have you read this article on Heeft- the internet? Heeft u dat artikel gelezen op internet? It seems far-fetched, Het lijkt heel ver in de toekomst, but remember, products will become service. maar producten zullen diensten worden. And you will have a subscription life. En u zult alles gaat via een soort abonnement. You will still have all the amenities of life, U zult nog steeds de luxus van het leven hebben, but you will not own it. maar u zult daar niet de eigenaar van zijn. But you'll be happy. En u zult gelukkig zijn, dat zeggen ze tenminste. And I really do not know whether you'll be happy or not. Maar of dat ook echt zo is nog maar de vraag. But you can be happy with the Lord. Maar u kunt wel blij zijn met de Heer. And so today, people are working, Mensen werken, but at the cost of their health. maar ten koste van hun gezondheid. And therefore, there are many today Er zijn velen vandaag who are only sitting at the desk die alleen maar achter hun bureau zitten and working. en werken. No breaks, Geen pauzes, no rest. geen rust. But the Lord is saying Maar de Heer zegt in Exodus chapter 20, in Exodus 20, 6 days shalt thou labor and do all thy work. 6 dagen zult gij werken en al uw werk doen. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Maar de Sabbat is de dag van de Heer uw God. In it thou shalt not do any work. Dan zult u geen enkel werk doen. Thou, U, you, nor thy son, nog uw zoon, nor thy daughter, nog uw dochter, thy manservant, nog uw slaaf, nor thy maidservant, nog uw slavin, nor thy cattle, nog uw vee, nor thy stranger that is within thy gates. nog uw vreemdeling die binnen uw poorten is. You know, God out of his love Uit liefde has given us a blueprint how to run our life. heeft God ons een blauwdruk gegeven hoe we ons leven moeten runnen. I have friends who are working for 7 days Ik heb vrienden die werken 7 dagen achter elkaar. because they want to make more money. Want ze willen meer geld verdienen. And I told my friend, En ik zei tegen mijn vriend, I will pray for you that you will fall sick.
Ik zal voor u bidden dat u ziek wordt. He said, what do you mean? En zegt, wat bedoel je? Well, then you will learn to rest. Dan zul je leren om te rusten. And so why does God want us to rest? Waarom wil God dat we rusten? Well, let's go to verse 11. In vers 11. For in 6 days the Lord made heaven and earth, Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde the gemaakt. sea and all that in them is, De zee en al wat daarin is. and rested the seventh day. En hij rust op de 7e dag. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Daarom zegende de Heere de Sabbatdag en heiligde die. Therefore you need to go back to Genesis chapter 2 verse 2. En daarom moeten we teruggaan naar Genesis 2 vers 2. It says on the seventh day God ended his work, Toen God op de 7e dag zijn werk dat hij gemaakt had which voltooid he had. had made. And he rested on the seventh day from all his work which he had made. Rustte hij op de 7e dag van al zijn werk dat hij gemaakt And had. so God rested on the seventh day. Dus God rustte op de 7e dag. As verse 3 says, Zoals vers 3 zegt. God blessed the seventh day. God zegende de 7e dag Next, he sanctified it. en heiligde die. And then he rested. Want daarop rustte hij. Therefore, it's very important for us to rest. And therefore, God says, remember the Sabbath day to keep it holy. Dus daarom is het ook voor ons belangrijk en zegt de Heer, gedenk de Sabbatdag dat gij die heiligt. The world at large has forgotten this day. Want de wereld heeft deze dag vergeten. Therefore, we need to rest. Daarom moeten we rusten. Which day to rest? That's the question. De vraag is, welke dag moet je rusten? Since we are Seventh-day Adventists, I believe most of us may be Seventh-day Adventists here. Ik denk dat de meeste van ons hier 7e-dags Adventisten zijn. Without a shadow of doubt, Zonder twijfel. we know it's Saturday, the seventh day. We weten dat het zaterdag de 7e dag is. But now, Maar what nu? about the other people? Maar wat met die andere mensen? You know, Jesus died for Hindus. Jezus is gestorven voor Hindoes, He died for Muslims. voor moslims, He died for Buddhists. voor boeddhisten, He died for atheists. voor atheïsten, He died for everyone. voor iedereen. And we know that worship will be the issue in the end of time. En we weten dat deze zaak van aanbidding de belangrijkste zaak gaat And we worden. know those who will keep Sunday will be lost. En dat diegenen die zondag blijven houden, verloren zullen gaan. Lost forever. Voor altijd. So when you look at the people in the world, Als je kijkt naar de mensen in de wereld. well, some are keeping Sunday as the day of rest. Een heleboel houden zondag als een rustdag. Some are keeping Saturday as the day of rest. Een aantal zaterdag. Some are keeping Friday as the day of rest. Een aantal vrijdag als de rustdag. Do you know who keeps Friday as the day of rest? Weet u voor wie dat geldt? The Muslims. Moslims. Now, when I was in Kuwait, you know, Thursday is half day. Kuwait is daar is donderdag een halve dag. You know why? Weet u waarom? Correct. It's a preparation time for the Holy Friday. Het is een voorbereidingstijd voor de Heilige Vrijdag. And then they rest on Friday, Ze rusten op vrijdag and Saturday is the first working day. en zaterdag is voor hun de eerste werkdag. And I was there for a month. Ik was daar een maand. On Friday, Op vrijdag the church is packed. is de kerk helemaal vol daar. This is a Seventh-day Adventist church. Dit is de 7e-dags Adventistenkerk. Nice singing. Mooie gezang. All the praising God. Allemaal prijzen ze God. The next day when I came to Sabbath school, En de volgende dag toen ik voor de Sabbatschool kwam, hardly I saw anyone. bijna iedereen was weg. Well, some are saying the Lord put me in Kuwait to earn money. Sommigen zeggen, God die heeft mij in Kuwait gebracht om geld te verdienen. All the Adventists went to work Al die Adventisten gingen naar het werk. on the Sabbath day. Op Sabbat. Well, they may argue and say, well, one day we have to rest in the week. Ze mogen misschien argumenteren, 1 dag per week moeten we rusten. I'm just resting one day early. Ik rust 1 dag eerder.
How does that matter? Wat maakt dat uit? What about the Hindus in my country? Wat zit met de Hindoes dan? Their holy day is Tuesday. Hun heilige dag is dinsdag. Now, I'm not saying they don't do business on Tuesday, Dat wil bij hun niet zeggen dat ze geen zaken doen op but de the dinsdag. religious Hindus, Maar religieuze Hindoes they will do no transactions on Tuesday. doen geen transacties op die Not dag. even online transactions. Ook geen online transacties. Nothing. Niks. So now, we are Seventh-day Adventists. Dus wij zijn Adventisten. Now we know the Sunday law is coming. We weten dat de zondagswet komt. How will you go and tell the Sabbath truth to them? Hoe gaat u hun nou de Sabbatwaarheid uitleggen? Would you go God's way? Gaat u op Gods manier? Or would you go the Pope's way? Of gaat u op de manier van de paus? Through the ecumenical movement. Door de ecumenische beweging. The Pope had no good solution, De paus had geen goede oplossing. so he went the ecumenical way. Hij ging de ecumenische weg. Theological unity in doctrinal diversity. Theologische eenheid en verscheidenheid in Now, leerstellingen. when you talk about rest, Als je het hebt over rust, the polytheistic religions do not have problem. That means they believe more than one God. polytheïstische religies die dus meer goden aanbidden, hebben geen probleem. But the monotheistic religions, Maar monotheïstische religies, okay, like Christianity, zoals het christendom, Islam, de islam Judaism, en het jodendom, they have their rest day, isn't it? zij hebben een duidelijke rustdag. For majority of Christians, it is which day? Voor de meerderheid van de christenheid Sunday. is het zondag. For the Muslims, Voor moslims Friday. vrijdag For the Jews, en de joden Saturday. zaterdag. So now, what do we do? Wat doen we nu? How to bring people together? Hoe gaan we mensen nou samenbrengen? Well, countries will change their day of rest. Nou, landen gaan hun rustdag aanpassen. Now you may say, how is that possible? Nou denkt u misschien, hoe is dat mogelijk? If you look at the Middle East, Als u kijkt naar het Midden-Oosten, well, all are Muslims there, zijn allemaal moslims. but you see, here it says, Maar- UAE to shift to Saturday, Sunday weekend in line with what? Global Maar- markets. Hier staat dat ze de zaterdag naar de zondag gaan verplaatsen om in lijn te zijn met de wereldmarkten. Okay, some mullahs were not agreeing, Goed, een aantal zullen misschien het er niet mee eens zijn, but well, it has to do with business. maar het heeft veel met zaken te doen. So today, if you go to Dubai, Dus vandaag de dag, als je naar Dubai gaat, Friday is not their rest day. vrijdag is niet hun rustdag, Now is Saturday, Sunday. nu zaterdag en zondag. Next in Pakistan, Pakistan Muslim country. is ook een moslimland. Pakistani Prime Minister restores Sunday as weekly holiday. Ja, en hier wordt ook de zondag hersteld als wekelijkse vrije dag. Ja. Next, Kuwait and Bahrain propose changes to working week. Hier zien we Kuwait en Bahrein, die stellen veranderingen voor aan de werkweek. So they have an open mind. Ze hebben dus een open geest. Now you may say, what about Israel now? Nou mag u zeggen, ja, maar wat is nou met Israël? Now here it says, should Israel declare Sunday a day off? Moet Israël de zondag als een vrije dag gaan zien? So they are open to talks. Ze zijn open om erover te praten. Vice Prime Minister plans Sunday as day of rest in Israel. Hier, de vicepremier plant zondag als een dag van rust in Israël. Bringing Sundays to Israel, is it time for the work week to change? Hier, de Jeruzalem Post. Moeten we zondag terugbrengen in Israël? Is het tijd voor een verandering in de werkweek? So you can imagine
when the Pope declares Sunday to be the universal day of rest. Dus je kunt je nu al voorstellen wat er gaat gebeuren als de paus de zondag verklaart als zijnde een universele dag van rust. And with calamities happening around the world, En met rampen die gebeuren over de hele wereld, and with climate change going havoc, en ook met de klimaatveranderingen wat helemaal de verkeerde kant op gaat. and they may say, well, the rain gods are angry with whom? With the Sabbath keepers. En ze kunnen zeggen, ja, de regengoden zijn boos op de Sabbatvierders. Now in India, the people worship many gods. In India aanbidden de mensen vele goden. There are like 1 billion gods. Er zijn wel 1 miljard goden. You can make your God and worship the God that you make. U kunt zelfs een god aanbidden die u zelf heeft gemaakt. And so whenever there's flood, Als er een overstroming is, well, they're saying, well, the rain gods are angry. dan zeggen ze de regengoden zijn boos. And so we need to please the rain gods. We moeten de regengoden behagen. And I can imagine when the 7 last plagues will fall upon this world. En ik kan me voorstellen wat er gaat gebeuren als de laatste 7 plagen over deze wereld komen. What is the 4th plague? Wat is de 4e plaag? Do you know what's the 4th plague of Weet the u- 7 last plagues? Weet u wat de 4e plaag is van de 7? The sun god will become very hot. and angry. De zonnegod wordt boos, want het wordt gigantisch heet. Can you imagine? They are worshipping the sun. Ze aanbidden de zon. And the sun becomes extremely hot. En dan wordt de zon gigantisch heet. And what plague was before the 4th plague? En welke plaag kwam daarvoor? What was it? Water in blood. Yes, the water resources they appear like blood. De voorraden van water worden net als het bloed. And people will refuse to drink water that appears as blood. En mensen willen dat water niet drinken. But now, when it becomes so hot, Maar nu wordt het zo heet. what will quench your thirst? Wat zal je dan moeten drinken? Water, Ja, dan wil je water drinken. not Pepsi or Coke. Geen Pepsi meer of Coca-Cola. You know, when you're very thirsty, Als je heel erg veel dorst hebt, what do you want to drink? wat wil je dan drinken? Water quenches your Water. thirst. Water, ja, dat stilt je dorst. Not even juice. Zelfs sap niet. Now I come from a warm country. En ik kom van een warm land. And when I come back home, En als ik thuis kom, even I drink juice, I end up with water. zelfs al drink ik sap, dan drink ik daarna toch nog water. So can you imagine? They will be cursing the sun. Dus ze zullen de zon vervloeken daarna. So a day is coming that the whole world will worship on Sunday. De hele wereld zal uiteindelijk op zondag bij elkaar komen. Because the Bible is very clear in Revelation 13 verse 8. Want de Bijbel is heel duidelijk in Openbaring 13 vers It 8. says, all that dwell upon the earth shall worship him. Staat in allen die op de aarde wonen zullen het aanbidden. It does not say some. Niet alleen maar een paar. It says all. Een aantal. Allen. And they will worship what? On Sunday. En zij zullen op zondag aanbidden. And so the Sabbath Sunday issue will be for us. En daarom de Sabbat-zondagzaak zal voor ons zijn. If we are still alive. Als wij nog steeds leven in die tijd. Because tomorrow is not guaranteed for us. Want morgen is nog geen garantie voor ons. Can you be very sure that you'll be alive in the next week? Weet u heel zeker dat u volgende week nog leeft? No. Niemand weet Only dat. God knows. Alleen God weet dat. And therefore, many Seventh-day Adventists are only looking at Sunday law. Vele Adventisten kijken alleen naar de zondagswet. Well, Project 2025 will take some time. Project 2025, dat duurt nog even. But what if you die tonight? Maar wat als u vanavond sterft? Because of this, Vanwege de vaccinatie many are dropping dead. vallen velen. But it's not in the news. Maar het is niet in het nieuws. Many are suffering from myocarditis. Velen lijden aan myocarditis. And therefore, we have to always be ready.
We moeten altijd voorbereid zijn. And so let's listen to what people understand about Sabbath. Laten we eens kijken wat de mensen om ons heen weten van Sabbat. 6 days you may labor and do all your work. But the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. Keep it separate. Keep it set apart from the ordinary rhythm of time. There's a good reason why, historians are saying that post-World War II we entered the period called the Great Acceleration. It's that people now feel the pacing of their lives has accelerated to a point where they don't have time to care for themselves. They don't have time to care for family members. I think our culture right now is profoundly burned out. 2/3 of Americans say that they're working more than 40 hours any given week. We have to work more in order to sustain the same level of living. The labor movement in America is a surprisingly religious story, and it does often converge at the issue of Sabbath. Shabbat is a revolutionary concept. It actually changed human history. For the first time, it introduced the concept of mandated rest. The very heart of the idea is a kind of workers' rights idea. Sabbath has ethical implications. Work should not be what defines us as human beings. It's a commandment. It comes from God. That's why we observe Shabbat. As a Christian, I don't think we take the Sabbath seriously enough. If Sabbath rest was going to flourish and live in their lives, something else was going to have to die. And I just never had an appreciation for the Sabbath day or understanding of it. All of that came to me recently. And I've been pastoring 34 years. A lot of what it translates into is, I wish I just had more time in which I just paused to breathe, to think about what it was that I was actually chasing after. We realize that time is our only non-renewable resource. Latino Catholics identify with the story of Exodus, the story of the Israelites wandering the desert. It's like the whole week is hectic, and then all of a sudden, you light the Shabbos candles, and you're in a different room. Sabbath isn't simply a pious teaching. It's not an add-on. What's at issue is the very meaning of life. Saying Sabbath is not an add-on, but the very meaning of life. Dus het komt erop neer, mensen hebben allerlei redenen voor de Sabbat. Het is goed voor de familie, het is goed voor dit, het is een gebod van God. En een heleboel verschillende dingen, maar ze zeggen het is niet zomaar een extraatje, maar het geeft betekenis aan het leven. Tijd is heel belangrijk. So now the question is, de vraag is, how would you talk to people about the Sabbath truth? Hoe gaat u nou met mensen over de Sabbatwaarheid spreken? We cannot be silent. We kunnen niet stil blijven. Yes, the world will look at us as extremists. Ja, de wereld zal naar ons kijken als extremisten. Well, let us be wise as serpent and harmless as dove. Maar laten we wijs zijn als slangen en argeloos als duiven. I know we may have the right motive. We mogen het juiste motief hebben. But the method has to be correct. Maar de methode moet ook kloppen. How do you present Sabbath truth? Hoe ga je dat presenteren? Well, you need to talk about rest. Nou, we moeten spreken over rust. Because if you don't, als je niet over rust spreekt, you can be arrested. Dan kun je gearresteerd worden. Because today there are anti-hate laws. Want er zijn anti-haatwetten. If you look at your own country here. Als je kijkt hier naar ons land. Look at the hate crime legislation in the Netherlands. Er is al wetgeving over haat in Nederland. Go to article 137. En als je gaat naar artikel 137c. It says any person who is public either verbally or in writing or through images intentionally makes an insulting statement. Dus welke persoon ook die in het openbaar verbaal of door schrijven of door plaatjes met de intentie om een kwetsende uitspraak
te doen over een groep of personen. Now, if you come across a Roman Catholic, Nou, als u een Rooms-Katholiek ontmoet, how will you present the Sabbath truth? hoe gaat u dan de Sabbatwaarheid hem And brengen? this Roman Catholic has been 30 years in the Roman Catholic Church. Hij zit al 30 jaar in de Rooms-Katholieke kerk. What will you tell him? Wat ga je hem nou zeggen? Well, your religion is a false religion. Uw godsdienst is een valse godsdienst. You're worshiping on the wrong day. U aanbidt op de foute dag. You should worship on Sabbath. U moet op Sabbat aanbidden. Will the Roman Catholic bless you? Gaat de Rooms-Katholieke man u zegenen? No. Nee. So we have to be wise, Dus we moeten wel wijs zijn. so that we can win them for Jesus Christ. Zodat wij hen kunnen winnen voor Christus. So the question is, how will you convince man to rest on a particular day, which we know is Sabbath? Hoe ga je nou iemand overtuigen om te rusten op een specifieke dag? And now it gets more tougher En nou wordt het nog if lastiger. you have to speak to a secular-minded person. Als je ook nog moet spreken met een wereldsgezinde persoon. I know Europe is very secular. Europa is heel erg werelds No one geworden. wants to know about the Bible. Niemand wil weten over de Bijbel. Tell them about entertainment, they'll all come. Als je het hebt over vermaak, dan komen ze allemaal. And therefore, it's no different in India too. Ook in India is het niet anders. Sabbath afternoon, Op Sabbatmiddag I tell the young people, we'll have a Bible study. stel ik voor aan die jonge mensen, kom laten we een Bijbelstudie hebben. Hardly people come. Bijna niemand komt. But if we say, come, we'll have some music, Maar als je zegt, kom we hebben een muziekprogramma, some entertainment, vermaak, some eating, samen eten, oh, the room will be filled with young people. dan is de ruimte gevuld met jonge mensen. But they are also God's people. Maar ze zijn ook Gods volk. How do we win them? Hoe gaan we ze nou winnen? You know, we should not provoke the young people. We moeten niet zomaar mensen, poken, zouden we zeggen, provoceren. Therefore, how do you present the Sabbath truth? Hoe ga je dus die waarheid brengen? Well, we need to give the health message. We moeten de gezondheidsboodschap geven. Every preacher, Iedere prediker, every evangelist, iedere evangelist, every Seventh-day Adventist iedere zevende-dags Adventist should know the medical missionary work. moet het medisch zendingswerk kennen. You know why? Weet u waarom? Because here it says, Hier staat, I wish to tell you that soon there will be no work done in ministerial lines. ik wil u vertellen, dit is van Zuster White, dat er spoedig geen werk meer zal zijn in het zendingsveld in die zin, But in medical missionary maar work. nog wel in het medisch zendingswerk. You know, if you go to the hospital, Als je naar het ziekenhuis gaat, say you met an accident, stel dat u een ongeluk heeft gehad, before you get treated, voordat u behandeling krijgt, does the doctor ask you to what religion do you belong to? zegt de dokter dan, tot welke godsdienst behoort u? No. Nee. In India there are many accidents. In India zijn heel veel ongelukken. They all drive like Schumacher. Want ze rijden als gekken. But it's a blessing in disguise. Maar op een manier is het een zegen in Because zoverre. I learned how to have patience. Want daardoor heb ik geleerd om patiënten te behandelen. You're trying to overtake one slow vehicle. En u leert ook geduld, want als u een langzame auto voor u hebt, But there's another person behind you maar er is nog iemand achter u who's going faster than you. die sneller gaat dan jij. He's trying to overtake you. En hij wil jou weer inhalen. It's a double overtaking zone now. En zo heb je dan een dubbele inhaalzone. And it irritates. En het irriteert. But remember, trials are good for you. Maar beproevingen zijn goed voor u. They are more precious than gold. Nog kostbaarder dan goud. And therefore, over the years, I learned to be patient. En daardoor heb ik geduld geleerd. Not to be angry.
Om niet boos en geïrriteerd te So worden. you all need to come to India. Jullie moeten allemaal in India komen. So here, through the medical missionary work, Maar door het medisch zendingswerk you can win people for Jesus Christ. kunt u mensen winnen voor Jezus. Now I'm a medical missionary. Ik ben een medisch zendingswerker. I'll give you one short testimony. Ik zal u een kort getuigenis vertellen. I had a gangrene patient. Ja, en volgens mij is dat met jicht. Gangrene, I think jicht. You know, the diabetic, Huh? Ja. they are diabetic, Inderdaad. Er zijn diabetespatiënten. they get cut, En dan wordt er een stuk gesneden. the wound does not get healed, Maar de wond geneest niet. eventually it becomes dead. En dan wordt het doodweefsel. And if you don't cut off your leg or limb or whatever, eventually it will kill you. En als je uiteindelijk dat dode vlees niet afsnijdt, dan ga je er helemaal aan. So I had a patient where the doctors already cut off his toe. Ik had een patiënt en die zijn teen hadden ze er al Okay, afgesneden. there he is. If those who cannot see it, please don't look. Diegenen die het niet kunnen zien, kijk niet. I looked at it. Maar ik keek ernaar. He said, please help me. Hij zegt, help mij alstublieft. Because the doctor said after a month I will cut off your foot. Want de dokter wil na een maand wil die mijn hele voet eraf halen. And I asked him after 3 months, what will he cut? Ik vroeg hem, wat gaat hij afsnijden na 3 maanden? Well, my leg. Mijn been. I said the doctor cannot keep chopping you. Ik zeg, de dokter kan niet steeds stukjes blijven afsnijden. I got into action. Ik ben in actie gekomen. You know, as a preacher, als een prediker, as an evangelist, als evangelist, you should do all kinds of work. Moet je allerlei soorten werk doen. Therefore, whenever I come to camp meeting, daarom als ik bij de campmeeting kom, I love to be in the kitchen. Dan help ik altijd in de keuken. You know why? Because food is short. Het eten is zeker daar. No, that's not the main reason. Nee hoor, ik maak een grapje. Because it's nice to lighten the burden of the cooks. Het is fijn dat we de lasten in de keuken kunnen helpen verlichten. So we should not say, well, I'm preacher, I only preach. We moeten niet zeggen, oh, ik ben prediker, ik doe alleen maar dat. No, learn to do anything in life. Maar leren om flexibel te zijn en ook andere dingen te So doen. I treated him for maybe a month. Een maand was hij onder behandeling. And at the end of the month, en aan het eind van die maand, this was the result. Dit was het resultaat. It closed on its own. Het ging vanzelf dicht. You see how effective medical missionary work is? Ziet u hoe effectief medisch zendingswerk is? Diabetic patients are the easiest patients to treat them. Diabetespatiënten zijn de makkelijkste om te behandelen. In 15 days you will see results. In 15 dagen kunt u al resultaat zien. The next patient, which is good, I love, those patients are cancer patients. De tweede soort waar ik heel veel van hou zijn kankerpatiënten. All the patients have been rejected from the hospital. Want al deze patiënten worden geweigerd in het ziekenhuis. And they come and tell me, en ze zeggen tegen mij, well, I have only 1 month to live. Ik heb maar een maand te leven. The doctor said, eat whatever you like. En de dokter zei, eet wat u wilt. Only 1 month to live. U heeft maar 1 maand, dus geniet ervan. I said, no, not Naar dat like motto. that. Maar ik zei, nee, zo niet. You have to eat just to live. U moet eten om te leven. You will become thin, but after that be okay. U wordt nog slanker, maar uiteindelijk komt het goed. And many were cured. En velen zijn genezen. But some who did not continue that good lifestyle, sommigen die niet met die goede leefstijl doorgingen, they died. Stierven. I had an Adventist lady. Ik had een Adventistische vrouw. She was an ovarian cancer patient. Zij had eierstokkanker. Worked with her. En ik werkte met haar. Put her on a healthy lifestyle. Heb haar een gezonde leefstijl op een goed programma gezet. And then she went back to the hospital to have the diagnosis. Toen ging ze terug naar het ziekenhuis voor de diagnose. 0 cancer cells. 0 kanker. And then one day I met her.
Maar toen kwam ik haar tegen op een dag and she looked at me. en ze keek naar mij. Brother, how long to eat like this? Broeder, hoe lang moet ik zo eten? I said, till Jesus comes. Ik zei, tot Jezus komt. But to make the story short, Maar om het verhaal kort te maken, she changed her lifestyle. ze veranderde haar leefstijl, She died in a month. want ze ging weer de verkeerde kant op en stierf There are binnen een many maand. testimonies I can share with you later. Er zijn veel getuigenissen om But te delen, let us misschien try to later. finish the presentation. Maar ik zal nu verder gaan. So now, how do we talk to people of other faith? Hoe praten we met mensen We van een need to ander talk geloof? about rest. We moeten praten over rust. When you rest, Als je rust, your cells also rest. rusten je cellen ook. That means they don't divide or prepare to divide. Dat betekent dat ze zich niet delen of zich daartoe voorbereiden. But the basic cellular functions continue. Maar de basis cellulaire functies, die gaan wel verder. When the cell gives off the waste matter. Om afvalstoffen uit te scheiden. And so this is called the go phase. Dat noem je de Or we can say gaan-fase. resting phase. Of de rustfase. And therefore it's important that we rest. Daarom is het belangrijk dat we rusten. So you need to talk about resting. We moeten praten over rust. Why? Because it detox your body. Want het ontgift je lichaam. You know, when these call centers came to India, Toen deze callcenters in India kwamen, people made day night and night day. maakten mensen dag-nacht en de nacht tot de dag. Very good salaries. Goed salaris, But all the salaries went into their health problems. maar al dat salaris ging uiteindelijk naar hun gezondheidsproblemen. A young person could work only for 6 months. Een jonge persoon kon het maar 6 maanden volhouden. Not more than 6 months. Niet langer. And therefore, when you rest, the waste matter from your body gets expelled. Want als je rust, dan worden alle gifstoffen uitgescheiden. And we are not to abuse rest time. En we moeten geen misbruik maken van de rusttijden. Therefore, in my last presentation, Daarom in mijn laatste presentatie I said electricity actually keeps us awake. zeg ik, elektriciteit houdt ons wakker. If no electricity, all will go to sleep. Als er geen elektriciteit is, gaat iedereen op tijd naar bed. All will go to bed in time. Iedereen gaat op tijd slapen. If no mobile, all will go to sleep early. Als er geen mobieltjes zijn, gaat iedereen op tijd naar bed. You know, this blue light is not good. You will not get good sleep. Want dat blauwe licht zorgt ervoor dat je niet goed kan slapen. It is a slow death. Het is een langzame dood. So, it says, if you do not respect your rest time, Dus als je je rusttijden niet respecteert, toxins will increase. dan zullen gifstoffen toenemen. Thus, it says, on the 7th day, there is a total cleansing of the body. En wetenschappelijk is het ook zo dat op de 7e dag is het een totale schoonmaakdag voor uw lichaam. A total cleansing of the physical, mental, and spiritual takes place on the 7th day. Een totale schoonmaak van het lichamelijke, mentale en geestelijke vindt plaats op de 7e dag. God has designed us this way. God heeft ons zo gemaakt. If you look at our heart Als u kijkt naar ons hart and you read this book, en u leest dit boek, it says, het zegt, tests that have been made on body processes have determined that for everybody, regardless of religious belief, whether you're Hindu, Muslim, whatever, the heart beats more slowly on Saturday than on any other day of the week. ja, testen die gemaakt zijn op verschillende lichaamsprocessen zijn tot de slotsom gekomen dat voor iedereen, of die nou religieus gelooft of niet, dat het hart
langzamer klopt op zaterdag dan op welke andere dag van de week. Even if a person has a day off on any other day of the week, the heart still beats more slowly on Saturday. Ja, dus zelfs als de persoon een andere vrije dag neemt in de week, dan nog is het zo dat het hart langzamer klopt op de zaterdag. Okay, those who are taking picture of my slides, Diegenen die foto's maken, you can have my slides. u kunt ook een kopietje krijgen, dus geen probleem. Okay, it will be a readable slide, read-only slide. Je kunt het alleen lezen, je kunt het niet aanpassen. So you cannot make changes. Ja, je kunt het niet veranderen, maar je kunt het wel lezen. So you can have all my slides. Dus u kunt gewoon een kopietje krijgen, geen probleem. No copyrights. Geen copyright. You can do whatever you want to. Dus u kunt... But present the truth. Breng de waarheid. So here, let's go to the book of Leviticus. Als we gaan naar het boek Leviticus. And let's talk about the Day of Atonement. En we kijken naar de verzoeningsdag. What happens? Go to Leviticus chapter 16. Grote verzoendag. Leviticus 16. Go to verse 13. Vers 30. It says, for on that day shall the priest make an atonement for you. Staat, want op deze dag wordt voor u verzoening gedaan om u te reinigen. To do what? To cleanse you, that ye may be clean from all your sins before the Lord. Dus om u te reinigen van al uw zonden wordt u voor het aangezicht van de Heere gereinigd. So now remember, you should not abuse your rest time. Dus die rusttijd mogen we niet misbruiken. Sleep in time. Slaap op tijd. When you rest, your cells give off the waste matter. Als je rust, dan ontgift je ook. If you respect your rest time throughout the week, als je je rusttijden in de week respecteert, and when you come on the seventh day, als je dan op de zevende dag komt, you are resting on the seventh day, en je rust op de zevende dag, there is a total cleansing of your body. Dan is er een totale reiniging van uw lichaam. Therefore many are saying, well, I'm keeping the Sabbath. Daarom zeggen velen, ik hou de Sabbat. But throughout the week he never respected his rest time. Maar door de week hebben ze die rusttijden niet gerespecteerd. So are you really keeping the Sabbath day holy? Houdt u dan werkelijk de Sabbatdag heilig? You know, the health laws are very important. De gezondheidswetten zijn heel belangrijk. We have to abide by God's health laws. We moeten die gezondheidswetten respecteren. Leviticus 16:31, then it says, it shall be what? A Sabbath of rest unto you, and ye shall afflict your soul by a statute forever. En er staat dan, vers 31, het is voor u Sabbat, een dag van volledige rust, opdat u uzelf verootmoedigt. So now, when you look at the world at large, als we dus kijken naar de wereld, they follow the 7-day week. Zij hebben een 7 dagen in de week. Whichever country you go to, welk land u ook heen gaat, the 7-day week is observed. Je hebt wel een week van 7 dagen. But now they are changing the 7th day to Sunday. Maar nu wordt de 7e dag veranderd naar de zondag. So something is happening. Dus iets gebeurt er. If you look at the world map over here. Als u hier kijkt naar de wereldkaart. Now here it says starting week on Monday. Ja, dus in die groene gedeelten, die beginnen allemaal de week op maandag. That means Monday is which day? Maandag, welke dag is dat? Voor hun de eerste dag. So you can see here, you see how many countries? Australia, Africa. Australië, delen van Afrika. Next starting week on Sunday. Dat lichtblauwe stuk starten de week op zondag. Okay, you have America, Canada, India. Amerika, Canada, India vallen daar allemaal onder. Starting week on Saturday. En welke beginnen op zaterdag? That is the Middle East. Dat is het Midden-Oosten. But I just showed you what's happening in Dubai. Maar ik heb u laten zien wat al gebeurt in Dubai. Are changing. Dingen veranderen daar. So every nation is following the 7-day week.
Dus alle naties volgen een week van 7 dagen. Because they learned their lesson during the French Revolution. Ze hebben hun les namelijk geleerd tijdens de Franse Revolutie. Remember the French Revolution in 1789 to 1799? De Franse Revolutie was van 1789 tot 1799. And remember in 1798 the time of the end began? In 1798 begon de eindtijd. What happened in 1798? Wat gebeurde daar toen? Yes, Pope Pius VI was Paus taken as prisoner. Pius VI werd gevangen genomen. So during the French Revolution, En tijdens de Franse Revolutie they destroyed all religions. wilden ze met godsdienst niets meer te maken And they hebben. realized the 7-day week En ze realiseerden zich dat de week van 7 that dagen, came from the Bible. dat die van de Bijbel So kwam. they destroyed that. Dus deden ze het weg. And they started the 10-day week. En zij maakten een week van 10 dagen. And you know what happened? En weet u wat er gebeurde? Eventually everything started to break down. Alles begon kapot te gaan. Even the horse carriage, the horse could not run. Het paard kon niet meer normaal functioneren. Because they were going against God's law. Ze gingen tegen Gods wet in. Because the Lord said in 6 days the Lord made heaven and earth, and on the 7th day he rested. Ja, in Exodus 20 vers 11 zien we dat in 6 dagen God de hemel en aarde had gemaakt. En alles wat erin was. En dat God de 7e dag zegende. God never rested on the 10th day. Hij rustte nooit op de 10e dag. He rested on the 7th day. Maar op de 7e dag. And therefore when you look at our bodies, Dus als we kijken naar ons lichaam, we are created as rhythmic creatures. wij zijn als ritmische wezens geschapen. If you don't believe, Als u dat niet gelooft, place your hand on your heart. zet dan uw hand op uw hart. How is your heart beating? Hoe klopt uw hart? Dup, dup. Dup, dup. Or is there someone having this rhythm? Dup, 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 dup. Dup, dup. Dup, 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 dup. Of heeft iemand een ander ritme dan dit? If you have that rhythm, you have to go to the hospital. Als u dat ritme heeft, dan moet u naar het ziekenhuis. You see how God has created us. Ziet u hoe God ons geschapen heeft? So we need to observe the rhythms of life. Dus de ritmes die in het leven zijn, moeten we respecteren. Now I told you we have to respect rest time. We moeten rusttijd respecteren. So when you look at the human body, Als we kijken naar het menselijk lichaam, the daily rest is called circadian. ja, de dagelijkse rust wordt circadiaanse That means ritme genoemd. every night you go to sleep, maybe at 9 o'clock or 9:30. Iedere dag slaapt u misschien 9 uur of 9:30. The body is saying thank you to you. En uw lichaam zegt dank u wel. So you need to respect this right throughout the week. Dus dit moeten we gedurende de week respecteren. And on the 7th day, that's the weekly rest called circa septem. De wekelijkse rust, dat noem je circa septem. And so, there is one more important principle about rest. Er is nog één belangrijk principe over rust. Here you have the 7-day week. Hier heb je de week van 7 dagen. If you respect your rest time, Als je je rusttijd respecteert, daily you will get rid of your toxins. dan raak je dagelijks je gifstoffen kwijt. Now most Adventists, De meeste Adventisten, I can speak for Indian en ik kan Adventists, in ieder geval spreken voor Indiase Adventisten, they abuse the daily rest, zij misbruiken de dagelijkse rust. and on Sabbath En op Sabbat they are so tired, zijn ze zo moe, they have fallen asleep during the divine service. vallen ze in slaap in de kerk. They say, well, it's a rest day. Het is een rustdag, zeggen ze dan. And that's the reason on Sabbath afternoon, En daarom op Sabbatmiddag I always have my Zoom meetings. heb ik meetings op Zoom.
Someone said, why do you have your Zoom meeting on Sabbath afternoon? En sommigen vroegen mij, waarom doet u Zoom-meetings 's middags? We sleep. We slapen dan. You know, the Lord is displeased when you do that. De Heer is daar niet blij mee. And so we need to respect the daily rest. En daarom moeten we de dagelijkse rust respecteren. And on the seventh day, En op de 7e dag, it is the day of rejuvenation. dan is het de dag van verjonging. And that's how you build a very strong immune system. En zo bouw je een heel sterk immuunsysteem op. This is how God has built this inbuilt system for you and for me. Zo heeft God dat systeem ingebouwd in u en in mij. So now, how do we present the Sabbath truth? Dus hoe presenteren we de Sabbatwaarheid? In this manner you can do it. Bijvoorbeeld door dit uit te leggen. You can get people interested. Mensen kunnen daardoor geïnteresseerd raken. If you project your belief system, als u in de eerste plaats uw geloofssysteem op de voorgrond you will zet, get into a confrontation. dan bent u in voor een confrontatie. A Catholic man will say, well, I'm keeping Sunday. Een katholiek zegt, ik hou zondag. You're saying as a Seventh-day Adventist. En u zegt als Adventist. Because your name is Seventh-day Adventist. Omdat uw naam zevende-dags Adventist On the is. seventh day you rest. Op de 7e dag rust u. But the Catholic man will say, I'm a first-day Adventist. En de katholiek zegt, ja, maar ik ben een eerste dag Adventist. So what is the big issue? Wat is nou zo'n grote deal? And then you may win the argument. En dan wint u misschien wel het argument. But you might not win that person for Jesus Christ. Maar u wint die persoon nog steeds niet voor Jezus. But you are very pleased because you won the debate. Maar u bent blij, want u heeft het debat gewonnen. Again, the focus is on you now. Maar het debat is dan, de focus is op u. So never get into a debate. Dus ga niet in een debat. So het heeft geen zin. From the medical side you can talk about Sabbath in this manner. Maar je kunt wel vanuit de medische hoek over de Sabbat spreken. Now, before you prove from the Bible, voordat u nou bewijs geeft vanuit de Bijbel. Now this is a topic in itself, but I'll just whet your appetite. Dit is een onderwerp voor zichzelf, maar ik wil u er een klein beetje van vertellen. Now, I learned all this because I come from a non-Christian country. En ik heb dit geleerd omdat ik van een niet-christelijk land kom. Many religions. Er zijn veel godsdiensten. All kinds of people. Allerlei mensen. All different perceptions. Allemaal verschillende ideeën. But before you take them to the Bible. Voordat je ze meeneemt in de Bijbel. Because in India you cannot carry your Bible like this. In India kun je je Bijbel niet zomaar meenemen. And go to a Hindu house. Naar een Hindoe huis gaan. And say, knock knock. Kloppen. I've come for Bible studies with you. Ik ben gekomen om met u Bijbelstudie te doen. This is the true word of God. Dit is het ware woord van God. No, it will not work. Het zal niet werken. So before you take them to the Bible, establish what is true religion. Dus voordat je dat doet, moet je eerst vaststellen wat ware religie eigenlijk is. Should have immutable laws, not relative laws, changing and all. No. Dus een ware religie die heeft onveranderlijke wetten nodig. You don't have to study the religions of the world. Je hoeft daarvoor niet alle godsdiensten van de wereld te bestuderen. Because I know there's some who studied. Want sommigen bestuderen. And they became confused. Ze zijn verward geraakt. Had many doubts in the Bible. Hadden daarna veel twijfel over het woord zelf. And over de Bijbel. En gingen van het pad af. So a Muslim or Hindu knows his religion. Een moslim of een hindoe kent zijn godsdienst. You're not telling him that your religion has relative laws. Dus u zegt niet dat uw religie relative laws, it changes. Ja, dat het relatieve wetten heeft. But he himself knows about his religion. Hij kent zijn eigen godsdienst. So just put the points across to him. Dus je kunt gewoon deze punten voorleggen. Should talk about sacrifice.
Je moet in ieder geval hebben over Now, offerandes. if you talk about Muhammad, Als je het hebt over Mohammed, did he say sacrifice? heeft hij geofferd? No. Nee. So you don't have to tell a Muslim man that Muhammad didn't sacrifice. Je hoeft niet te zeggen, Mohammed offerde niet. That Muslim man will know for himself. Hij weet dat zelf wel. And that's how you can avoid confrontation. En zo kun je confrontatie vermijden. Next, the power of God that is in service and it should be a blessing to all. De kracht van God moet in dienstbaarheid tot uiting komen en moet een zegen voor iedereen zijn. Next, prophet at the right time. Een profeet op de juiste tijd. Next, respect the rhythms of life, circadian and circumseptum rhythms. Ja, dus een ware godsdienst moet ook de ritmes van het leven respecteren. De dagelijkse en ook de wekelijkse. And so the polytheistic religions do not respect the rhythms of life. Dit is namelijk niet het geval bij polytheïstische religies. Dus dan gooi je al een heleboel eruit. Talk about Hindus. De Hindoes. Tuesday is their rest time. Dinsdag is hun But rusttijd. now, if you talk about the monotheistic religions, Maar de monotheïstische religies, okay, they have all these 5 points. zij hebben wel al deze 5 punten. But now, late Pope Francis, Maar de laatste paus Francis, he did his homework. hij deed zijn huiswerk. Through the ecumenical movement, Door de ecumenische beweging, he has already built friendship with Islam and with Judaism. heeft hij al vriendschap gesloten met de islam en met het jodendom. And so the principles of true religion Dus de principes van een ware godsdienst has to be connected to the physical, mental and spiritual. Then religion makes sense. If not, Ja. it makes nonsense. Het moet dus verbonden zijn met lichamelijke, mentale en geestelijke aspecten. Dan is het, dan zien mensen daar licht in. You know, people really do not have religion in them. Want mensen hebben godsdienst niet in zich. Religion has become an identity. Religie is meer een identiteit voor mensen geworden. Now, I am not 100% Indian, Ik ben niet 100% Indiër. not by blood, Niet vanwege mijn bloed but en because voorouders. my religion is Christianity. Maar omdat mijn religie christendom is. If you're an Indian, Als jij een Indiër bent, you have to be a Hindu. moet je Hindoe zijn. Then you're a true Indian. Dan ben je een echte Indiër. So religion has become an identity. Dus het is een identiteit geworden daar. True religion should transform one's life. It should change our nature. Ware religie moet iemand zijn leven veranderen en onze natuur. So the conclusion is, true religion should bring man into harmony with the laws of God, physical, mental and moral. Dus de ware religie moet een mens in harmonie brengen met de wetten van God, zowel lichamelijk, mentaal als moreel. Should teach self-control, serenity and temperance. Het moet dus ook zelfbeheersing, ernstigheid en ook matigheid onderwijzen. Should ennoble the mind, refine the taste and sanctify the judgment. Het moet ook iemand zijn geest veredelen en zijn smaak verfijnen en ook zijn oordeel heiligen. So if everyone follows this principle, Dus als iedereen deze principes volgt, the world will be a peaceful world. dan wordt de wereld een hele vredige plek. What's happening today? Crime is increasing. Maar wat gebeurt er? Integendeel, criminaliteit neemt toe. The police force are on high alert. De politie is heel erg alert. You need to have locks on your doors. Je moet sloten op je deuren hebben. You're scared of being robbed. Je bent bang om beroofd te worden. And therefore we need to go back to the 10 commandments. Daarom moeten we terug naar de 10 geboden. These are the 10 guiding principles to guide human life. Dit zijn de 10 principes die het menselijke leven
begeleiden. And whenever you talk to non-Christians, En wanneer u spreekt met niet-christenen, always start reading the 10 Commandments from bottom. begin altijd vanaf het 10e gebod naar boven. Don't start from the top. Begin niet bij nummer 1. If you start from the top, Als je namelijk bij nummer 1 begint, thou shalt have no other gods before me. gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht The world hebben. has many gods. En de wereld heeft vele goden. And without understanding that there's only one God, you're saying don't have any gods. En zonder begrip waarom er maar één God kan zijn, zegt u, u mag al die goden niet You hebben. start from the last commandment. Dus je begint van onderaf aan. What is the last commandment? Wat is het laatste gebod? Thou shalt not covet. Gij zult niet begeren. If a person says, well, I like covetousness, Heb u een persoon ontmoet die zegt, ik hou van begeren? you have to say, okay, brother, I'll covet your wife. Dan zeg je, oké, dan begeer ik nou uw vrouw. Only a madman will say, yes. Dan zal alleen een gek zeggen ja. Therefore, Sister Ellen G. White tells us Daarom schrijft Sister White that Christianity is what? A system, not religion, system. dat christendom een systeem is. Which received and obeyed would spread peace, harmony and happiness throughout the earth. Die, wanneer het aangenomen en gehoorzaamd zou worden, vrede, harmonie en geluk zou verspreiden in de wereld. So God has given us the solution. Dus God heeft ons een oplossing The gegeven. Pope does not have the solution. De paus heeft de oplossing niet. His solution is love. Love one another in their sins. Hij zegt, hou van anderen in hun zonde. As you see in this promotional video. Zoals u hier ziet. La mayor parte de los habitantes del planeta se declaran creyentes. Esto debería provocar un diálogo entre las religiones. No debemos dejar de orar por él y colaborar con quienes piensan distinto. Confío en Buda. Creo en Dios. Creo en Jesucristo. Creo en Dios. Alá. Muchos piensan distinto, sienten distinto, buscan a Dios o encuentran a Dios de diversa manera. En esta multitud, en este abanico de religiones, hay una sola certeza que tenemos para todos. Todos somos hijos de Dios. Creo en el amor. Creo en el amor. Creo en el amor. Creo en el amor. Confío en vos para difundir mi petición de este mes. Que el diálogo sincero entre hombres y mujeres de diversas religiones conlleve frutos de paz y justicia. Confío en tu oración. This is not the right principle. Dit is niet het juiste principe. Gebaseerd alleen op We liefde. as God's people need to shed the true principle to the world. Wij als Gods volk moeten de juiste principes So the devil delen. wants to counteract God's people. Zo wil de duivel tegen Gods volk ingaan. Says as the people of God approach the perils of the last days, Naarmate het volk van God de moeilijkheden van de laatste dagen zal ontmoeten, Satan is having a board meeting now. heeft Satan een With bestuursvergadering whom? With his evil angels. met zijn boze engelen. In order to plan how to overthrow God's people. Hoe hij Gods volk moet overwinnen. And therefore it says he directs his angels to lay their snares, especially for whom? For those who are looking for the second advent of Jesus Christ. En hij heeft zijn engelen opgedragen dat zij hun valstrikken vooral leggen voor diegenen die de wederkomst van Christus verwachten en die alle geboden van God willen houden. So now it says the power of Satan now to tempt and deceive is what? Tenfold greater than it was in the days of the apostles. En er staat daarom, de kracht van Satan nu om te misleiden en om te verzoeken is 10 keer sterker dan in de dagen van de apostelen. You know, these are difficult times. Het zijn moeilijke tijden.
And that's why the 144,000 are really special. En daarom zijn die 144.000 ook zo speciaal. And I pray that each one of us will make it. En ik bid dat een ieder van ons daar mag aankomen. So why should man rest on Saturday? Dus waarom moeten mensen rusten op zaterdag? We already saw it in Genesis 2 chapter 3. We hebben het al gelezen in Genesis 2 vers 3. Because God blessed and sanctified and rested on the seventh day. Omdat God de zevende dag zegende, het heiligde en rustte op die dag. So what does the Sabbath commandment require? Wat vraagt het Sabbatsgebod dan? Go to Exodus chapter 20 verse 8 to 11. Exodus 20 vers 8 tot 11. We'll not read it. We zullen niet alles lezen. And so the Sabbath was made for man. Maar in Markus 2 vers 27 staat dat de Sabbat gemaakt werd voor de mens. 2 verse 27 tells us. And why God gave the Sabbath? En niet de mens voor de Sabbat. Thus it shall be a sign between me and you. En waarom gaf God de Sabbat? Omdat het een teken zou zijn tussen mij en u. So when the Sunday law comes, dus wanneer de zondagswet komt, the world's population will be divided into two groups. Zal de wereldbevolking in twee groepen gesplitst worden. The goats on the left side, the sheep on the right side. De schapen en de bokken. The Sunday keepers on the left, the Sabbath keepers on the right. Sabbatvierders en zondagvierders. There is no one in between. Er is niks daartussen. Now we know the Sunday law will begin in America. We weten dat de zondagswet zal beginnen in Amerika. So what's happening to the Protestant world in America? Wat gebeurt er dus met de protestantse wereld in Amerika? Like this elder says that Sunday will transform society. Deze ouderling zegt dat de zondagsviering I'll come to that because his Sabbath is actually Sunday. Ja, hij noemt hier het Sabbat, maar hij bedoelt zondag en hij gelooft dat het mensen zal veranderen. We have to see the societal implications of Sabbath keeping. We don't just want general Christian culture, we want Christian laws. We want laws that reflect God's good law. We want Sabbath laws. Wij willen Sabbatwetten, zegt What is he saying? We want Sabbath laws. What Sabbath laws? Wat van Sabbatswetten? It's basically Sunday. Waar hij naar verwijst is zondag. And we know the true Sabbath is the 7-day Sabbath. We weten dat de ware Sabbat op de zevende dag is. And we should not be doing our own things on the Lord's day. En dat wij niet onze eigen dingen moeten doen op de dag des Heren. And you can read that in Isaiah chapter 58, verse 13 and 14. Je kunt dat lezen in Jesaja 58 vers 13 en 14. So here in America they want laws to regulate their Sabbath. Dus ze willen wetten om de Sabbat te reguleren. But it means that they are infringing the Constitution, Article 6. Maar dat betekent tegelijkertijd dat artikel 6 van de grondwet moet worden aangepast. Now listen to what he had to say now. En kijk wat hij te zeggen heeft. These laws are known as blue laws. These laws forbade regular work on Sundays. You couldn't go to your job on Sundays. It was illegal. It also forbade any buying, selling, traveling, any public entertainment or sports. Sorry, football fans. There was a time in America where American football was not a thing. It was against the law. Can I just translate here? Dus hij heeft het hier over blauwe wetten. En dat hield praktisch in Amerika dat je op zondag dus niet kon kopen of verkopen, dat je niet kon reizen, dat je ook geen entertainment, dus ook geen vermaak, geen sport op zondag mocht doen. So you can see that this verse is getting fulfilled right before our very own eyes. En we zien dat dit vervuld wordt voor onze ogen. There is going to be one system of buying and selling. Er zal één systeem zijn van kopen en verkopen.
Once everything is digitalized, En als alles eenmaal digitaal is, waar we het it's over gehad easy to hebben, control. makkelijk om alles te beheersen. And we know a time is coming En we weten dat de tijd komt that the blasphemy laws will be enacted. dat er ook godslasterlijke Because they say wetgeving zal zijn. we want laws that will what? Teach our culture. Want ze roepen om wetten die hun cultuur zullen beleren. Okay, you can go to Darkness Before Dawn, page 35. Duisternis voor de dageraad, bladzij Says 35 that zegt the rulers and legislators, dat degene in de regering en de wetgevers, in order to secure public favor, dat zij om de openbare gunst te behouden, will yield to the popular demand for a law enforcing Sunday observance. dat zij zullen geven aan het populaire vraag om een wet te maken die zondagsheiliging verplicht stelt. So you'll not have a dictator, Dus niet direct dat u een dictator zult but it is hebben, the people who will ask their leaders to legislate the Sunday law. maar er staat hier het volk zal daarom vragen. We don't just want less blue laws, we want more blue laws. We want blasphemy laws. We want laws that teach our culture. Okay? We want blasphemy laws. Dus ze willen wetten die godslastering regelen, So meer blauwe wetten. That's bad news for Sabbath keepers. Dit is slecht nieuws voor sabbatvierders. The world will ridicule Seventh-day Adventists. De wereld zal zevende-dags Adventisten belachelijk maken. And we will be called what? Singular, straight-laced extremists. Ja. How am I going to translate that one? Just extremists. Nou, het komt erop neer dat jullie zijn van die stijfkoppige, rechtlijnige extremisten. You know, not many are understanding the severity of this crisis. De meesten begrijpen niet hoe erg deze crisis eigenlijk is, hoe zwaar. We are all at peace after the pandemic. Na de pandemie zijn we allemaal van When the pandemic came, toen de pandemie kwam, almost all Adventists were talking about country living. spraken bijna alle Adventisten in één keer over plattelandsleven. After the pandemic ended, Maar toen het eindigde, all went back to the cities. gingen ze allemaal terug naar de stad. But you wait when the Sunday law will come. Maar wanneer de zondagswet komt, Every true Sabbath keeper will be hunted down. iedere sabbatvierder zal achtergejaagd worden. I'm not wanting to put fear in you. Ik wil u niet bang maken. But put faith above fear. Zet het geloof boven angst. And so, This has been one of the rare points of unity in church history and across almost all Christian denominations, apart from the weird Seventh-day Adventists. All Christians, whether you're Catholic, Eastern Orthodox, Protestant, all different types of Protestants, we all gather and worship God on the first day, on Sunday. We're unified in this. you see what he said? Zie je wat hij zei? Hij zegt van, we hebben allemaal eenheid. Hè? Moet je kijken, die en die, al die verschillende groeperingen, behalve die rare zevende-dagse Adventisten. Want die aanbidden niet op de zondag. Maar wij zijn allemaal verenigd. You see what's the atmosphere right now? Zie je de atmosfeer? Yeah. We are weird. Wij zijn raar. But we just saw about how a body functions. En we hebben net gezien hoe onze lichaamsfuncties zijn. And therefore, medically, we can talk to these people. En medisch gezien kunnen we met deze mensen praten. Rather than going from the belief system.
En dat is een betere benadering dan van een geloofssysteem uitgezien. We don't want any confrontation. Want anders ga je echt de confrontatie Yes, aan. the confrontation will come. En niet dat we dat kunnen vermijden. But when you talk like this from a medical point of view, Maar wanneer je dit vanuit dit oogpunt brengt, people around you will look at you dan kijken mensen om je heen and they can see that it makes a lot of sense. en ze kunnen je veel beter volgen. Yes, the devil will take God's people to jail, Ja, de duivel zal ervoor zorgen dat Gods volk in de gevangenis komt. but the people will say, why are you taking them to jail? What wrong have they done? Maar de mensen zullen wel zeggen, waarom neemt u ze mee naar de gevangenis? Wat hebben ze verkeerd gedaan? Just like how Jesus was taken to Calvary. Net zoals Jezus naar Golgotha werd What genomen. wrong did he do? Wat verkeerds heeft hij gedaan? Yet Jesus said, forgive them, for they know not what they do. En toch zei Jezus, vergeef hun, Vader, want ze weten niet wat ze doen. And that is where we have to reach that point in life. Dat punt moeten we bereiken in ons leven. That whatever trials you go through, Dat wat voor moeilijkheden we door moeten maken, how injustice it may be, hoe onrechtvaardig dingen ook mogen zijn, maybe your church member, your pastor, your elder, they Misschien- persecute you. misschien dat uw kerkleden, zelfs uw predikant of uw ouderling u vervolgen. Maybe your family members for you standing for truth. Misschien uw familieleden dat ze u vervolgen omdat u staat voor de But you waarheid. need to have that love for your enemies. En toch moeten we deze liefde opbrengen voor onze vijanden. Now, how many of you have enemies? Hoeveel van u hebben vijanden? No one. Very few. Niemand, maar een All paar. good people. There's something wrong. Er is iets mis. It's a blessing to have enemies. You know why? Het is een zegen om vijanden te hebben. You will learn to love them. Want dan zult u leren om hen lief te hebben. Do you pray for your enemy? Bidt u voor uw vijanden For their conversion? dat ze zich mogen bekeren? God has given you those enemies for the perfecting of your character. God heeft u vijanden geschonken zodat uw karakter volmaakt wordt. And therefore, whatever bitter trial you may go through, Welke bittere pillen we ook door moeten, don't make that cup more bitter maak die kop nou niet bitterder dan nodig. by complaining, Want door ook nog te by mopperen, getting discouraged. door ontmoedigd te raken. No, you sweeten that bitter cup by being what? Patient and long suffering. Maak het, verzoet het door lijdzaamheid en door geduld. Therefore, when trials come into your life, Wanneer moeilijkheden in uw beproevingen komen in uw leven, not that you invite trials, niet dat u het uitnodigt, but rejoice in the Lord. maar verheug u in de Heer. And so we know the Sunday law is coming. En zo weten we dat de zondagswet It komt. will begin in America. Het begint in Amerika. Look at the Supreme Court in America. Dit is het op een gerechtshof The majority are Catholic. in Amerika. De meerderheid zijn allemaal katholieken. He's a Jew, non-denominational Protestant, Catholic, Anglican, Catholic. Nou kijk, zo ziet de totaliteit eruit. Can you imagine you being in court? Als u naar het gerechtshof genomen voor het gerecht gesleept And you wordt think, in well, Amerika, they will speak for me. dan mag u misschien denken, zij zullen voor mij staan. Will they speak for you? Zullen zij voor u spreken? No. Nee. But well, we need to talk to them and be a witness. Maar wij worden dan wel geroepen door God om een getuige voor hun te zijn. Maybe they will get converted. You don't Misschien know. wordt er wel iemand bekeerd van hun. But what I'm trying to tell you, a day is coming, the whole world will be Catholic. Maar er komt een moment waarop de hele wereld katholiek is. They may be Protestants, Niet dat ze met wat naam betreft but veranderen, their thinking will be Catholic. maar hun denken zal katholiek zijn. Because very soon the constitution of the whole world
Want de grondwet voor de hele wereld will be based zou gebaseerd zijn on St. Thomas Aquinas, op Sint Thomas Aquinas. based on the Roman Catholic social teaching. Op de Roomse sociale leerstellingen. That is where the Pope is talking about the common good. En dat is waarover de paus spreekt wanneer hij heeft over het algemene welzijn. Now listen to what this priest had to say. En kijk wat deze priester te zeggen had. They say it's not the end of the world, it's the end of this era. Something new is coming. The greatest triumph of the church in all of world history is coming. When the whole world will become Catholic, the entire world. What he just said? Wat zei hij hier? The whole world will become Catholic. De hele wereld zal katholiek worden. Isn't that the fulfillment of Bible prophecy? Is dat niet een vervulling van Bijbelse profetie? Where it says, We have many men. And all the world wandered after the beast. Dat de hele wereld het beest achterna ging. You see where we are in time. Ziet u waar we zijn in de tijd? Now listen to this Protestant elder talking about St. Thomas Aquinas. Nou, luister naar deze protestant als hij spreekt We over have Thomas. many men throughout church history that actually affirm Sabbath keeping for Christians. Men like Clement of Alexandria, Ambrose, John Chrysostom, Ignatius of Antioch, Justin Martyr, Origen, St. Augustine, Pope Gregory the Great, Thomas Aquinas. Thomas Aquinas. Zie je, in al die namen die hij noemt, noemt hij ook Thomas Aquinas. So, here it says from the great controversy. En hier staat in de grote strijd That Protestantism will be overthrown. dat het protestantisme omvergegooid zal worden. And there would be a re-establishment of the papal supremacy. En dat de pauselijke overheersing opnieuw er zal zijn. And when church and state unite, Wanneer kerk en staat zullen verenigen, it's trouble for Sabbath keepers. dan komen er moeilijkheden voor sabbatvierders. This elder wants to transform society through the Sabbath law. Ja, hij wil de gemeenschap, de samenleving veranderen door sabbatwetten, Which is the Sunday law. maar hij bedoelt zondagswetten. How does a nation speak? Hoe spreekt de natie? Through its laws and policies. Door zijn wetten en beleidsplannen. As we see from the great controversy, page 4 and 42. Zoals we zien in de grote strijd, bladzij 442. The speaking of the nation is the action of what? Its legislative and judicial authorities. Het spreken van de natie is een actie van zijn wetgevende en rechterlijke autoriteiten. Indicates that the authority of this nation is to be exercised enforcing some observance which shall be an act of what? Homage to the papacy. Ja, dus het gaat over de autoriteit van deze natie die moet gebruikt worden om dienst te verplichten. En dat zal een handeling van eerbetoon zijn aan het pausdom. Such action would be directly contrary to the principle of this government, the American government. En ze zegt, zo'n actie is wel direct in tegenspraak met de principes van deze regering, namelijk Amerika. Aren't we seeing today when you look at Project 2025? Maar als we nu kijken naar project 2025, what is happening to America? Wat gebeurt er met Amerika? The Bible clearly says in Revelation 13:11 De Bijbel zegt heel duidelijk in Openbaring 13 that America will speak like a dragon. Dat Amerika zal spreken als een draak. She has not spoken yet. Ze heeft nog niet gesproken. But she is behaving like a dragon. Maar ze gedraagt zich al wel als een draak. When you look at Project
2025? Als je kijkt naar project 2025, Why was it named Project 2025? waarom heet het eigenlijk project 2025? Because all what is written in this 900 plus pages book Omdat alles wat in dit 900 plus bladzijden tellende boek staat, will be implemented in this year. dit jaar uitgevoerd zal worden. Now, how many of you go to the internet Hoeveel van jullie gaan in het internet to track Project 2025? om te kijken hoe ver het staat met project 2025? Anyone? Praise God. Good. Tracking Project 2025. Dus dit is om te kijken van hoe ver staat het ermee. Okay, 1,276 days left and these many hours and minutes and seconds. Hier zeggen ze, oké, we hebben nog zoveel dagen, zoveel uren, zoveel minuten en zoveel seconden. Now here it says, En hier staat, 46% has been implemented in America. 46% is al ingevoerd in Amerika. And here you have a list of all the agencies in America. Hier heb je een lijst van al die verschillende departementen. Now we want to focus on Sunday. En wij willen dus zien wat er gebeurt met dit So you zondagsgebeuren. need to go to the Department of Labor. Dan moet je gaan naar de afdeling van het werk, die het werk reguleert. 31% is implemented. En daarvan is al 31% op zijn plek. Now when you go here to labor, En als je dus gaat naar deze werkafdeling, and here in the last part, hier in het laatste stukje, okay, let me zoom in. Now right here, okay, let's see. Okay, Yeah, right yeah. here, you click on this. als je hieronder, als je even kijkt in het scherm, daarop klikt, It will take you to chapter 18 dan ga je naar hoofdstuk 18 of Project 2025. van project 2025. And I will tell you who the author is later. En ik zal u daarna zeggen wie dit geschreven heeft. Here it says, En hier staat er, Sabbath rest. Sabbatrust. Ziet u het staan? God ordained the Sabbath as a day of rest. God heeft verordend dat de Sabbat een dag van rust is. Which Sabbath is the book talking about? Waar hebben ze het over? Welke Sabbat? Sunday. Zondag. It is like if you go to the encyclical, Is wanneer u naar de encycliek gaat, Laudato Si, van Laudato Si, 237. 237. There the Pope, late Pope Francis said, Daar zei Francis, de laatste paus, we need to observe the Jewish Sabbath. we moeten de Joodse Sabbat houden. But the Sabbath he is talking about is Sunday. Nou, de Sabbat waar hij het over had, was wel zondag. So now, who is the solicitor of the Department of Labor? Wie is nou verantwoordelijk voor deze afdeling, werkafdeling? I call him Mr. Sunday. Ik noem hem meneer Zondag. Because he is so much focused about Sunday. Omdat hij zo gefocust is op de zondag. Now in March 2025 he was nominated by Donald Trump. In maart werd hij gekozen, benoemd door Donald Trump. To be the solicitor of the Department of Labor. Om dus deel te zijn van deze afdeling van werk, Now, arbeid. we are all waiting when he will be confirmed. En we zaten allemaal af te wachten van wanneer wordt dat helemaal bevestigd. There has been 2 hearings. Er waren 2, wat zou je zeggen? Zittingen. But the question is, when will he be confirmed? Maar de vraag is, wanneer wordt dat echt bevestigd? No date is given yet. Geen datum is gegeven. Nothing on the website. Niks op de website.
I thought I will know before I come here. Ik dacht, nou, ik kom er zeker achter voordat ik hier naartoe kom. And I prepared my sermon in advance for the Zoom meeting. En ik had het al voorbereid. That sermon is sitting. En die preek wacht. Because he is not confirmed. Want het is nog niet bevestigd. He's facing opposition not only from the Sabbath keepers. Hij heeft namelijk nog met tegenstand te maken, niet alleen van sabbatvierders. But from the LGBT movement. Maar van de LGBT-beweging. And from the women's movement. En ook van de vrouwen, van de feministen. They want to make sure that he gets this post. Ja. And therefore, time will tell. Maar de tijd zal het leren. But we know, when you go to Revelation chapter 7, maar als we kijken naar Openbaring 7, that the 4 angels are holding the winds of strife. Dat die 4 engelen de winden nog vasthouden. And God knows, Jesus knows, his people are not ready for the crisis. Jezus weet dat zijn volk nog niet voorbereid is op de crisis. And so, like how the angel from the east comes. En zoals de engel van het oosten komt. And tells the 4 angels not to lose the winds of strife. En zegt tegen die 4 engelen, houd nog vast en laat nog niet los. Because God's people are not ready. Want Gods volk is nog niet voorbereid. So what message do we get from God? Welke boodschap krijgen we hierin van de Heer? That God is giving us time. Dat God ons nog een beetje tijd geeft. Because once he comes and gets confirmed, want als hij echt daar aangenomen wordt, the Sunday law will come. Dan komt de zondagswet. We do not know the date. We weten de datum niet. But it will come. Maar het komt. Now his name is Jonathan Berry. Hij heet Jonathan Berry. He will be the Mr. Sunday Law. En ik noem hem meneer Zondagswet. Now listen to what he has to say. Luister naar wat hij te zeggen heeft. So this is it sounds controversial, and it's specifically the idea of encouraging Sabbath rest through discouraging commerce on the Sabbath. He's saying we need to discourage commerce on Sabbath, no business. Dus wat hij wil ontmoedigen is dat er zaken gedaan worden op de Sabbat. Pope Francis said, no work, Sunday is good. Not just for faithful, that means for secular people too. Ja, dus de paus zegt, niet werken op zondagen is goed. En niet alleen voor gelovigen. Pope Francis laments working on Sundays. Ja, paus Francis die beklaagt het dat er gewerkt wordt op zondagen. Betreurt het, ja. Keeping stores open on Sunday is not a beneficial for society. Om de winkels open te houden op zondag is niet goed voor de samenleving, zegt de paus. The Sunday law is coming in 4 stages. De zondagswet komt in 4 stadia. Over the years. Over de jaren. They made Sunday very attractive. Maakten ze de zondag erg attractief. There were advertisements saying Sunday is fun day. Ze zeiden bijvoorbeeld, ja, dat rijmt in het Engels. Het betekent zondag is een prettige dag voor lol. It's a day to be with your families. Om met je familie te zijn. It's a day to save the environment. Een dag om het klimaat te redden. So let's have a free Sunday. Laten we vrije zondag hebben. Let us have an environmental Sabbath. Een klimaatsabbat. You know, the secular people and religious people accepted what they were saying. En zowel religieuze als ook wereldse mensen accepteren dit. Now this has been going on for the last, I would say, maybe 20 years. Dit is al 20 jaar aan de gang. To condition the people about Sunday. Om de mensen te programmeren ten aanzien van zondag. So that stage is over. Nou, dat stadium zijn we voorbij. Now we come to stage 2. Nu zijn we bij stadia 2. More push for Sunday. Ja,
je moet hem harder duwen om de zondag erdoor te krijgen. The world is talking now more about Sunday. De wereld spreekt meer over de zondag. So we are in this stage right now. Dus nu zijn we hier bij punt 2. And next Sunday will be made mandatory. En de volgende stap is dat de zondag verplicht wordt gesteld. We do not know when. We weten niet wanneer. Well, Mr. Sunday Law will come and he will enact these stringent laws. Meneer Zondagswet, die wil dat echt invoeren. And the last Het zijn stage strenge will be wetten. death for Sunday breakers. En de volgende stap daarna is dood voor zondagbrekers. So you see where we are. Ziet u waar we zijn? Difficult times are coming. Moeilijke tijden komen. Yet many of God's people are asleep. En toch slapen veel van Gods kinderen. Why? Waarom is dat zo? Because of the love of the world. Omdat ze liefde hebben voor de wereld. That is the problem today. Dat is het probleem vandaag. There are preachers and watchmen who have been warning the people. Er zijn predikanten en wachters die de mensen gewaarschuwd hebben. But they have given up their watch. Maar ze hebben het opgegeven om nog te waken. The world wants to eliminate God's people. De wereld wil Gods volk kwijt. Because the devil wants to make war with the lamb. Want de duivel voert oorlog met het lam. And the devil has this false hope. En de duivel heeft deze valse hoop. That if he can obliterate all God's people. Dat wanneer hij al Gods kinderen kan wegvagen. There will not be a need for Jesus to come. Dan hoeft Jezus helemaal niet terug te komen. Because this world is his world. Want dan is de wereld zijn wereld. And so when you look at technology. En daarom als je kijkt naar technologie. Now Satan used technology. En Satan gebruikt technologie. Well, technology can be good. Technologie kan goed zijn. But technology can be misused. Maar kan ook misbruikt worden. And so if you read this article from Time magazine. Als je dit artikel leest van The Time tijdschrift. Have you heard about the God gene? Heb u gehoord over het God-gen? Okay, that's very interesting topic. God gene. Dat is een heel interessant thema. The God gene is what? Is responsible for our worship or anything that is religious and makes us happy. Het God-gen in onze lichaam is verantwoordelijk voor onze aanbidding of voor wat dan ook dat religieus is en ons gelukkig maakt. You know, God has embedded this gene in all humans. God heeft dit gen in iedereen gelegd. There is a book called God Gene. Er is een boek ook en dat heet het God-gen. You can read this book. U kunt het boek lezen. And therefore the New World Order people. En de nieuwe wereldorde mensen. They want to silence and reduce this gene in man. Ze willen dit gen reduceren in mensen. Of stilleggen. It's called the VMAT2G. En dat noemen ze de VMAT2G. Because they want to prepare society to welcome the New World Order. Want ze willen de samenleving erop voorbereiden dat zij de nieuwe wereldorde accepteren. So how do we eliminate this God gene? Dus hoe kunnen we dat God-gen uitwissen? It is embedded in our gene. Het zit in onze genen. Now if you look at the recent inoculation. Als je kijkt naar de recente vaccinaties. It was ready in matter of days or weeks. Het was er in dagen en een paar weken. In conventional jab, it takes some years. Normaal gesproken, als je van die prikken hebt, dan duurde dat jaren om dat te ontwikkelen. The recent jab
was not made in the conventional way. Maar die recente, die is niet op die manier tot stand gekomen. It was an mRNA jab. Het was een mRNA-vaccin. And therefore, it was made in a different manner. En daarom was het op een andere manier geproduceerd. So here they said we need to do what? Eliminate this religious behavior in man. En daarom zegt hij, we moeten dit religieuze gedrag moeten we elimineren. This religious fanatics. In deze religieuze fanatiekelingen. How do we do it? Fanaten. Hoe doen we dat? To the mRNA. Via mRNA. Now I'm going to play you a video. Ik ga een video voor u afspelen. I do not know how this video came out. Ik weet niet hoe deze video uitgekomen is. Because Bill Gates was in the DoD, what we call the Department of Defense. Want Bill Gates was onderdeel van het departement van Defensie. Now you listen what he had to say. En luister wat hij te zeggen had. So our hypothesis is that these are fanatical people, that they have overexpression of the VMAT2 gene, and that by vaccinating them against this, we'll eliminate this behavior. You see what he says? Dus wat zegt hij hier? Deze fanatieke mensen, ze hebben te veel van het VMAT2G, ofwel te veel van het godgen. En door ze te vaccineren, zullen we dit gedragspatroon kunnen elimineren. Verwijderen. 73% of the world's population got this. Maar 73% van de wereldbevolking heeft dit ontvangen. But the rest didn't. De rest nog niet. So there would be another attempt. Dus er zal nog een poging komen. We don't know. We weten niet. But the devil wants to eliminate God's people. De duivel wil Gods volk elimineren. Okay, the next doden. clipping. Yeah, so the name of this project is FunVax, which is the vaccine for religious fundamentalism. Okay, what did he say? Dus wat zei Which hij? is the vaccine for the religious fundamentalists. Dit is het vaccin voor de religieuze fundamentalisten. You see what is their agenda against God's people? Zie je wat hun agenda is tegen Gods volk? So in closing, let us look at the timeline. Dus laten we even kijken naar onze tijdlijn. In 1844, in 1844 Jesus entered the most holy place. Ging Jezus het heilige der heiligen binnen. In 1888, the Sunday law would have been passed. Normaal zou in 1888 de zondagswet al zijn uitgekomen. We know the Sunday law will come. We weten dat de zondagswet komt. We are in the year 2025. We zijn nu in 2025. Now it has been 181 years since Jesus entered the most holy place. We zijn al 181 jaar verder sinds de tijd dat Jezus het heilige der heiligen binnenging. Till Jesus has not come. En nog is hij niet gekomen. Not that he cannot come. Niet dat hij niet kan but komen. Because we are not ready. Maar wij zijn niet klaar. We are not prepared. Wij zijn niet voorbereid. And as Jesus should come, we will be lost. En als Jezus nu komt, zijn wij verloren. Therefore, from 1888, 137 years has gone by. Vanaf 1888 zijn er 137 jaren verstreken. Therefore, if you go to Revelation chapter 6, als u naar Openbaring 6 gaat, it just now came into my mind. Het kwam in mijn gedachten. It's talking about the 7 seals. Het gaat over de 7 zegels. And do you remember the 6th seal? Weet u nog wat het 6e zegel was? Remember when you look at the 7 seals. Als u kijkt naar de 7 zegels. 6 are symbolic. 6 zijn symbolisch. 1 is literal. En 1 is letterlijk. And the 6th seal of the 7th seal is literal. De 6th. Yeah, the 6th. Ja, het 6e zegel is letterlijk.
And as you go back home and read for yourself. En als u naar huis gaat en het zelf leest. Because I want you to meditate and to know why there has been a delay. Want ik wil dat u erover nadenkt waarom er uitstel is geweest. So as you come towards the end of this chapter. Als je naar het eind van dit hoofdstuk gaat. Remember there was a great earthquake. Er was een grote aardbeving. The sun darkened. De zonverduistering. The moon became red as blood. De maan werd als bloed. And the stars fell from heaven. De sterren vielen. And then after that it says. En daarna. That the sky rolled like a scroll. Zegt het dat de hemel opgerold werd als een boekrol. And that ends the sixth seal of the seventh seal. En dat eindigt het zesde zegel van de zeven. And after that it talks about the coming of Jesus Christ. En daarna spreekt het over de wederkomst van Christus. So that above verse has not been fulfilled. Dat vers is nog niet vervuld. There is a big gap. Daar is nog een lege ruimte. And so now at the last verse it says who shall be able to stand. En aan het eind wordt er gevraagd wie zal in staat zijn om te staan. And then God brought in Revelation chapter 7. En dan komt Openbaring 7 binnen. Therefore the seventh seal is found in Revelation chapter 8 verse 1. Daarom wordt het zevende zegel pas in Openbaring 8 vers 1 gevonden. So now we know that the Lord will come soon. Dus we weten dat de Heer spoedig zal komen. And we know that God's people are being judged. And once the Sunday law comes, the living will be judged. Ja, we weten dat wanneer de zondagswet komt, dat de levende rechtvaardigen geoordeeld zullen zijn. And our probation will close before the general close of probation. En dat onze genadetijd zal sluiten voor de algemene sluiting van de genadetijd. So, right now, the dead are being judged. De doden worden nu geoordeeld. Once the Sunday law is enacted. Als de zondagswet wordt opgericht of komt, ingevoerd. The judgment of the living will begin. Dan zal ook het oordeel van de levenden beginnen. And once the probation closes for all humanity. En wanneer de genadetijd voor de hele mensheid sluit. Then God's wrath will fall upon the wicked. Dan zal Gods toorn vallen over de goddelozen. And then we know that Jesus will come. En dan weten we dat Jezus zal komen. And I look for this great day. Ik zie uit naar deze dag. The King of Kings will come. Dat de koning der koningen komt. I want to be ready. Ik wil daarvoor klaar zijn. King is coming. De koning komt. And the question is, are you ready? En de vraag is, bent u voorbereid? Time is passing. Want de tijd verstrijkt. Therefore, every day we have to search our hearts. En daarom moeten we iedere dag ons hart onderzoeken. Because Jesus said, want Jezus zei, I go to prepare a place for you. Ik bereid u een plek. And if I go, en als ik ga, I will come again. Dan kom ik terug. And my reward is with me. En mijn loon is bij mij. To give to every man according as his work shall be. Om aan ieder te geven naarmate zijn werk zal zijn. So may God bless you with this message. Mogen God u zegenen met deze boodschap. Amen. Amen. Okay, those of you who can kneel down. Degenen die kunnen knielen. We'll offer prayer. Laten we bidden. Our gracious and eternal Father, onze genadige en eeuwige Vader, we know we are living in the end of time. We weten dat we in de eindtijd leven. We know we are not ready.
We weten dat we niet voorbereid zijn. But because of your love and mercy, you have given more time for each one of us. Maar in uw genade heeft u in ieder van ons meer tijd gegeven. We are seeing all these prophecies fulfilling right before our very own eyes. We zien al deze profetieën voor onze ogen in vervulling gaan. And I pray that we will wake up from our slumber En ik bid u dat we uit onze slaap mogen ontwaken. so that we will be ready to meet you in the clouds of heaven. Dat we voorbereid mogen zijn om u op de wolken des hemels te ontmoeten. We know in the end of time, worship will be the issue. We weten dat in de eindtijd dat het aspect van aanbidding een belangrijk thema is. And I pray, Lord, that we will be able to impart the Sabbath truth to every nation, kindred, tongue, and people. En we bidden u dat we deze sabbatwaarheid mogen brengen aan ieder volk en taal en natie en volk. Because we want many to be saved in your kingdom. Want we willen graag, Heer, dat heel veel mensen gered worden in uw koninkrijk. And I pray, Lord, for this congregation here in Hetkervel, En ik bid u voor deze mensen, ook hier op het Kervel. that you bless everyone who has come for this camp meeting. En ook dat u iedereen zegent die voor deze campmeeting is gekomen. We do not know whether we will have another camp meeting. We weten niet of we nog de kans krijgen voor nog een campmeeting. But I thank you, Lord, for giving us this freedom where we can still gather together as God's people. Maar wij danken u voor deze mogelijkheid dat we deze kans hebben gekregen om nog steeds in vrijheid elkaar te ontmoeten. I pray that your blessing will be upon this place, Ik bid u dat uw zegen mag rusten op deze plek. upon the leadership over here in Hetkervel, En ook de leiders hier in het Kervel. and also all those who live here, Al diegenen die hier wonen. and all those who have come for the camp meeting. En ook iedereen die gekomen is voor de campmeeting. As we're here entering the holy hours of the Sabbath, Als wij straks uw heilige uren ingaan van de Sabbatdag, I pray that we will receive the Sabbath blessing. bidden wij u om uw Sabbatzegen. Thank you, Lord, for hearing our prayers. Dank u dat u ons gebeden hoort. For I pray in Jesus' name. Want ik bid het u in Jezus' naam. Amen. Amen. All those who want to receive my PowerPoint, you can get in touch with me. Thank you. Iedereen die een kopietje wil hebben van mijn PowerPoint, die kan bij mij komen.